wat drukker en het is mooi hoe het publiek reageert van hè. Er wordt zo mee genomen, dat worden we gaan. Hartstikke fijn dat. Maar jij zit toch ook hoog en op daar, denk ik? Ja, ik zit wel hoog. Ik wil maar als het zo is, dat is ook al eens vervelend. Ik heb ondertussen weer de resultaten binnengekregen van Harry Bauer voor Great Britain. Ik heb de nummer 11 voor obstacle number 1. Prize score 75.90. Sarah O. Also for Great Britain, number 10. Obstacle number 2. Score 78.66. And Krapon for France was an obstacle number 3, 10 and 77.40.